2 keer Sonora, 2 siercakes. Dan de Fiesta Dorada. Grande Fiesta. 6 keer Sonora 20 mm. Dan 25 keer. Dan 3 keer 100 shots. Tormenta Silbato en dan 2 keer tornado 1 seconde. En tussendoor allemaal Traca's. Ja, wil je niet even mijn skeleet hebben? Nee. Deze. Fucking gaten. Hey, doe die extra!